Vroeger speelde ik altijd op straat met mijn buurjongetjes en mijn zus. Hockeyden we op een pleintje, zelfs soms ook met skielers aan, dus een soort van ijshockey. En toen ging mijn zus op hockey en daar ging ik altijd kijken. Dat was in een club in Den Haag op KZ. En eigenlijk vond ik dat stiekem wel heel erg leuk. En zo ben ik eigenlijk ook begonnen. Nou, ik kijk altijd gewoon een beetje naar de tegenstander tijdens het inlopen, wie er allemaal in het team zit. En verder hou ik de focus wel bij mezelf. Er zijn een aantal vriendinnetjes die dan ook bij een andere club spelen. Daar lach je dan af en toe wel een beetje mee. Maar je denkt wel van, ja, wacht maar, zo meteen pak ik je wel. Ja, ik kan soms wel een type zijn die best wel zenuwachtig is. Dat kan je dan ook aan mijn spel zien. Maar op het moment dat ik er gewoon lekker in zit, dan gaat het ook al gewoon weg. Dan hoor ik niks meer van buitenaf, dan zie ik gewoon echt helemaal in mijn spel. Met Jong Oranje, onder 21, zijn we Europees kampioen geworden. In finale met 9-2 winnen van Spanje. Bij ieder doelpunt stonden we weer te juichen en waren we zo blij. Dus het was echt geweldig. Mijn doel is wel echt om het Nederlands elftal te halen. En stiekem ook wel te denken aan de Olympische Spelen. Maar ja, dat is nog ver weg, dat is natuurlijk net geweest. Maar het is wel echt een droom voor mij. Ik kijk altijd waar er een leuk piekje is en het rustig is. Want ik vind het leuker om alleen of met nog een paar mensen te surfen. Ik vind het niet zo leuk om te surfen waar er zoveel mensen is. Dus het kan best dat ik te vinden ben op een iets minder piekje, maar dan wat rustiger. Waar ik gewoon veel meer golven kan pakken dan met zo'n hele groep in het water. Vooral is het veel mentaal wat je een beetje voorbereidt. Ik probeer altijd goed te slapen, maar dat lukt nooit voor de wedstrijd. Die dag zelf, ja, opwarmen, een beetje kijken waar je kan liggen in het water. En eigenlijk gewoon naar je zin hebben. Dat is vooral belangrijk. Als je heel erg in de wedstrijdmodus zit, dan word je heel snel zenuwachtig en dan gaat het juist allemaal fout. Iedereen die surft hier toch wel, vooral hier in Scheveningen, die heeft altijd wel ergens in een garage een bordje staan. Het is gewoon heel gezellig eigenlijk, want als je het water in gaat, dan zijn er altijd wel mensen die je kent. Ik vind het gewoon heel erg lekker om het gevoel om een golf te pakken. Dat is gewoon, je kan er zo blij van worden op één dag, dat je dan die goede golf, dan gewoon de hele dag stookt. Dan wil je heel veel keer en dat heeft echt wel heel veel invloed op je humeur. Goede sessie of niet. Ik heb altijd een lievelingsracket en een lievelingsshirt. Misschien is dat niet echt heel handig, zeg maar. Maar ja, dat heb ik wel. Meestal in de finale of zo, dan bewaar ik één shirt ervoor. En die doe ik dan aan. Ik ben niet te veel gefocust op mezelf, juist op mijn tegenstander. Maar vooral op de zwakke punten van mijn tegenstander. Zodat ik kan kijken waar ik haar kan uitspelen. Dus ik wacht af tot mijn moment en dan val ik aan. Ik moet eerlijk zeggen, als ik mijn tegenstander zie, dan beginnen wel een beetje de kriebels te komen, zeg maar, weet je wel. Nou, op het moment dat ik op de baan sta, dan ben ik heel erg zenuwachtig. Maar op het moment dat we beginnen, dan denk ik aan iets wat Inge de Bruin op tv zei. It's time to shine. En dan ga ik in mijn hoofd om en dan wil ik gewoon aan iedereen laten zien hoe goed ik ben. En dan wil ik gewoon lekker mijn ding doen. Het allermooiste gevoel is als je zo'n belangrijke wedstrijd hebt gewonnen, dat zoveel voor je betekent, dat is het ultieme gevoel. In de junior was het natuurlijk de beste en dat is natuurlijk super vet. En nu ben ik bij de senior gekomen en mijn korte termijn doel is om Nederlands kampioen te worden. Maar mijn ultieme droom is toch Rio te halen in 2016 en daar ga ik alles voor doen.